Heren, jullie zijn altijd van de dansjes. Vorig jaar hebben jullie dat zeker geen windeieren gelegd. Maar ook dit jaar hebben jullie weer een dansje bedacht, of niet? Ja, we hebben de hakkenstamp bedacht. Wat is de hakkenstamp? Nou, denk maar na. Als je het koud hebt, dan doe je de hakkenstamp. Doe de hakkenstamp. Doe de hakkenstamp. Ja, zo krijg je warme voeten. De single is net uit en we gaan hem lekker veel doen door het hele land. Dus ik zou zeggen, Nederland, jullie komen ons tegen op vele plekken. Met de hakkenstamp. Met de hakkenstamp. En daarna... Ja, Oranje. Komt er ook aan. Ja. WK wordt weer een mooi druk jaar voor de Dikdakkers. En de single is al klaar. Dus vol verwachting. Gaan we ook klopt ons hart. Ja, maar gaan we ook officieel presenteren. Weer in Herberg het Plein in Meppel. Piep, mag wel even reclame maken. Ja, okay. Herberg het Plein, 9 april, 9:30 s'avonds. Ja, we hopen dat het ook weer een knallend feest wordt. Jullie zijn er wel bij geweest. Dus bij deze van harte welkom. We gaan er een leuk jaar van maken. Op naar Oranje en eerste carnaval. Nou, Koibers en Indianen heeft natuurlijk het met de carnaval ook bijzonder goed gedaan. Elk café waar jij onder de rivieren binnenkwam, daar werd Koibers en Indianen wel gedraaid. En we hebben natuurlijk wel een repertoire wat heel goed in apres-ski past, maar ook heel goed in carnaval. Ook hobbelpaard, hakkerstamp wat we nu hebben, Eskimo dansen, zo kan ik nog wel even doorgaan. Dus het past perfect onze act in binnen carnaval, dus vandaar zo druk. In Afrika sta je wel meer dan waar dan ook in het Hol van de Leeuw. Ja, het is Johannesburg waar we naartoe gaan dan. En dat is meteen de eerste wedstrijd, dus dat wordt wel een hele leuke. Wij hopen dat er heel veel Oranje supporters naartoe gaan. Maar zoals het er nu op lijkt, gaat er een hele karavaan naartoe. De Oranje Camping heeft daar ook gaat er ook aardig uitpakken. En wij zullen daar acte de présence geven. En kun je al iets vertellen over jullie single voor het WK? Nou, het wordt in ieder geval een soort mars, dat kan ik er wel vertellen. Dus ik zou zeggen, mensen, haal vlaggen van de zolders en rijg ze vast aan de masten, want de Dikdakkers komen eraan.